Leuk dat je kijkt naar deze video. Mijn naam is Davy en in deze video ga ik je laten zien hoe je de dockconnector kunt vervangen van de iPhone SE 3. Je kunt de dockconnector vervangen als de iPhone niet meer wil opladen, als je problemen hebt met de microfoontjes tijdens het bellen of als de iPhone soms spontaan uitvalt. Ook de luidspreker en de trilmotor staan via de dockconnector in verbinding met het moederbord. Als deze onderdelen niet goed werken, dan kan de dockconnector dus ook de oorzaak zijn. Hoe je de dockconnector kunt vervangen ga ik je nu laten zien. Ik heb hier voor mij de iPhone SE 3. Deze iPhone wil niet opladen. De oplader erin stop, dan zie je dat de iPhone niks doet. De oplader gaat er goed in, dus er kan ook geen vuil in de oplaadpoort zitten of viezigheid. Want dan zou ik merken dat de oplader er niet helemaal tot het einde in gaat. En dit heb ik van tevoren gecheckt. Ik ga eerst de warmtemat aanzetten. Deze zet ik op 60 graden. En ondertussen zet ik de iPhone vast uit. Aan de onderkant zitten twee pentelobe schroeven. Daar ga ik beginnen. Het is belangrijk dat je alle schroeven netjes weglegt op de magnetische projectmat bijvoorbeeld. Maak de schroevendraaier even weer wat magnetischer. En tijdens deze reparatie zijn er aardig wat schroeven wat uit de iPhone verwijderd worden. En bijna elke schroef in de iPhone heeft een ander formaat. Zo kun je dus problemen voorkomen door alle schroefjes georganiseerd neer te leggen. En met een hier kun je het proces even een klein beetje versnellen. Ga voorzichtig langs de randen van het scherm. Belangrijk dat ik het scherm niet te warm maak, anders kan deze kapot gaan. En we willen natuurlijk de dockconnector vervangen en niet het scherm. Nou, even kijken of dit warm genoeg is. Met een zuignap en een sputje maak ik een kleine opening met behulp van een plektrum. Kijk voorzichtig langs de randen. Zorg dat je voorzichtig bent met het plektrum. Anders kun je het schermpje of de voorcamerakabel beschadigen. Ik heb hier een schermopener. Die gebruik ik als schermhouder. En zo zie je dat de iPhone naar de rechterkant open gaat. Zo kun je het iets beter zien. Ik plaats een kruiskopbitje op de schroevendraaier. En dan start ik met het verwijderen van deze 4 schroeven. Het kan zijn dat ik er soms met mijn hand wat voor zit. Alvast excuses daarvoor. Als ik dat zie, zou ik extra toelichting geven. Nogmaals, bijna elke schroef heeft een andere lengte. Hou de schroeven dus goed uit elkaar. Afdekplaatje kan weg. Nu kan ik de batterijconnector koppelen van het moederbord. En daarna ga ik de 3 kruiskopschroeven verwijderen. De eerste 3 aan de bovenkant.
Deze 3 schroeven blijven nu aan de schroevendraaier zitten. Maar deze zijn wel minder magnetisch dan de andere schroeven in deze iPhone. Het komt denk ik omdat ze bij de achtercamera in de buurt zitten. Nu kan ik de voorcamera verwijderen en de 2 kabels van het scherm. De schermhouder kan aan de kant, de schermopener. Ik ga nu beginnen aan de bovenkant van de iPhone, hier links bovenin. Verwijder daar 3 schroeven als eerst. 1, 2, 3. Daarna kan ik de schroef wat hier zit even wat beter laten zien. Hier zit nog een schroef. Die kan ik nu een klein beetje losdraaien. En daarna kan het onderdeel zo naar de zijkant. Nou, hieronder zitten nog 1, 2, 3 schroeven. Ga ik ook alle 3 eruit halen. Deze 3 schroeven zijn er nu uit. Hieronder zitten nog 2 kruiskopschroeven. En het afdekplaatje van de connector nu direct verwijderen. Let goed op dat je geen componenten beschadigt. Ook de connector van de achtercamera en van de antenne hier aan de bovenkant. Deze buig ik een klein beetje om. Er zit hier namelijk een schroefje onder het foam verstopt. Ik gebruik een klein beetje 99,9% IPA. Zodat ik het foam netjes en voorzichtig aan de kant kan leggen. Kijk. Daar zit het schroefje. Even kijken. Nu zit hier nog een standoff en daar zit nog een standoff. Nu kan ik de simkaarthouder eruit halen. Nou, die schiet al weg. Daar is die. En niet onbelangrijk, het simkaartpinnetje druk ik weer terug in het frame. Dan kan ik hier de connector van de draadloos opladen antenne eraf halen. Van de dock, van de batterij, die was eraf.
En hier zit nog een connector van een antenne. En als ik alles goed heb gedaan, kan ik nu voorzichtig het moederbord eruit halen. Kijk. Nou, als je alle connectoren, schroeven en afdekplaatjes voorzichtig hebt verwijderd, dan kun je zonder weerstand het moederbord eruit halen. En nu kan ik de luidspreker verwijderen. Daarvoor verwijder ik eerst deze twee kruiskopschroeven en deze die puntige schroef. En hier aan de rechterkant zitten nog twee kruiskopschroeven. Voordat ik de luidspreker van zijn plek kan halen, moet ik eerst hier de connector losmaken. En daarna kan de luidspreker eruit gehaald worden. Nou, hier zit een klein tussenstukje, wat tussen een connector, tussen de dockconnector en de luidspreker, kan ik er nu voorzichtig afhalen. Het is een heel klein kabeltje, plaatsen we straks weer terug. En nu kan de trilmotor van zijn plek, die zit vast hier met een kruiskop en een stand-off. Onder deze kruiskop zit een soort houdertje. Die moet je straks niet vergeten terug te plaatsen. En ook niet kwijtraken natuurlijk. Stand-off schroefje hier rechts naast de trilmotor kan eruit. Connector van de trilmotor. En even belangrijk om te weten, de trilmotor haal je hier onder het clipje van de dock weg. Dus die zit echt onder en niet bovenop. Straks bij het terugplaatsen moeten we dat eventjes goed onthouden. En nu ga ik de schroeven verwijderen die nog in de dockconnector zitten. En hier zie je een microfoontje zitten en hier zijn de gouden rechthoekjes. Dit is een houder die de microfoon op zijn plek gedrukt houdt. Nou, hier zitten nog twee kruiskopschroeven. En er zitten nog twee kruiskopschroeven hier aan de zijkant. Ik leg de iPhone zoveel mogelijk op het warme gedeelte van de bad. Zo trekt de warmte mooi in het frame en kan ik straks ook gemakkelijker de oude dockconnector eruit halen. Als je deze twee schroeven gaat verwijderen, let op dat je niet de schroevendraaier te plat legt. Dat je echt de batterij kapot gaat maken. Leg eventueel je hand er zoiets op, zodat je ze er veilig uithaalt.
zonder dat je schade maakt. Hier zit nog een schroefje. Nu kan ik de dock nog een klein beetje extra gaan warmen vanaf de bovenkant. Niet te warm maken, de batterij zit er ook naast. Klein beetje 99,9% IPA gebruik ik. Zo. Ik laat de alcohol een klein beetje intrekken. Even kijken hoe ver ik nu kom. De microfoontjes kan ik alvast voorzichtig eraf halen. Hier zit de dock nog iets. Kijk, daar is die. Heel even te kijken of de stickers er compleet afgegaan zijn. Aan beide kanten lijkt dat wel. Kijk, je kunt nou hier er bijna doorheen kijken. Waarom ik dat zo goed controleer is omdat ik straks, als ik de nieuwe dock connector heb, dan heb ik 2 nieuwe stickers. En het is belangrijk dat deze stickers goed plakken en een goede kleefkracht hebben. Je zou eventueel deze ook kunnen hergebruiken als ze nog goed plakken en nog goed zijn. Soms gaan ze ook kapot. Maar als je deze stickers dus niet terugplaatst en niet goed aandrukt, dan heeft dat invloed op het functioneren van de microfoon. De microfoon vangt dan bijna alle geluiden op als je bijvoorbeeld al ietsjes de achterkant raakt. Of het framepje aan de zijkant. Nou, ik heb hier nu dus de oude dock uit de achterkant gehaald. Ik ga dit nu schoonmaken en daarna de nieuwe dock monteren. Een klein beetje 99,9% alcohol op het wattenstaafje aanbrengen. Dan ga ik de iPhone een klein beetje schoonmaken hier. Zodat je niet te veel gebruikt. Nou, het kan dus met een wattenstaafje, maar het zou ook eventueel kunnen met een antistatisch doekje. Om de laatste restanten even goed en netjes schoon te maken. Ik vind het persoonlijk altijd wel belangrijk dat je netjes te werk gaat. Dat heeft vaak ook een positieve invloed op het resultaat van de reparatie. Als de iPhone dan nog weer een keertje open gaat, dat diegene dan denkt van hey, dit is netjes gerepareerd.
Zo. Dit is voldoende. Ik haal de stickers even van de nieuwe dockconnector af. Deze kan ik nu gaan terugplaatsen. Hier zien we ook een ring zitten. Die zit al op deze dockconnector, anders kun je deze dus eventueel overzetten. Het is belangrijk dat alles goed en strak op zijn plek ligt. Neem daar ook de tijd voor. Kijk, dit microfoontje heeft een soort houdertje hier aan de onderkant. Ik weet niet of je dat zo kunt zien. Dan weet je dat deze nu goed op zijn plek ligt. Bij deze zie je ook een houdertje hier aan de bovenkant, een soort haakje. En het is dus belangrijk dat die stickers goed plakken en dat je ze ook nog even weer aandrukt. Nou, hier lijkt alles redelijk recht te liggen. Eerst ga ik de schroeven hier in de onderkant weer terug plaatsen. Let dus weer op dat je de batterij niet beschadigt. En de twee schroeven daarboven, dus deze en deze, en in het frame zitten nu weer op zijn plek. Nou, het schroefje wat hier zit, plaats ik weer terug. Dus hier. En nu de microfoontjes nog weer een klein beetje verwarmen. Door de warmte gaat de sticker nog beter hechten. En aandrukken helpt natuurlijk ook. Nou, nu verwacht ik dat ze straks weer goed op zijn plek zitten. En je kunt het natuurlijk even testen met een testgesprek. Het houdertje van de microfoon plaats ik weer terug. Twee kruiskopschroeven. Nu de trilmotor. Deze zit dus onder het haakje hier. De connector vast wel weer aandrukken. Dit weer vast. Nou, hier zat nog een soort plaatje op.
fijne motoriek wordt nu getest. Kijk, die plaats ik weer mooi en netjes terug op zijn plek. Zie je dat ook weer alles weer netjes op zijn plek ligt. Nu kan ik de kruiskopschroef hier ook weer terug plaatsen. Dat zit weer op zijn plek. De stand-off schroef. Met een kleine antennetje. Niet vergeten dus. Hier zit een kleine connector. Een beetje met mijn hand ervoor, denk ik. Normaal druk ik liever niet met een pincet aan, omdat het van metaal is, maar deze is zo klein dat het bijna niet met een sputje kan. De luidspreker kan weer op zijn plek. De connector plaats ik hier weer terug op de andere. Kijk, weer vast. Pitje voor de kruiskopschroeven plaats ik terug op de schroeven draaien. Deze schroef kan terug. En de schroef daarboven. Nou, nu kan het afdekplaatje met de 3 schroeven teruggeplaatst worden. 2 keer kruiskop en 1 keer een 3-puntige. Als je nu vermoedt dat de doorconnector het probleem is, dan kun je dus ook op het begin al alleen de doorconnector even aanklikken. Dan hoef je dus niet de hele reparatie uit te voeren om het te testen. Ik plaats nu het moederbord terug. Zet eerst deze connector ietsje zo omhoog, want het is makkelijker, omdat de doorconnector best wel een grote connector is, om deze nu vast te maken dan straks. Het is wel belangrijk dat er niks onder het moederbord terecht komt. Dus controleer dat even goed. In ieder geval niks wat er niet onder hoort. Dan kan ik het moederbord weer voorzichtig op zijn plek zetten. Lijkt erop dat alles nu weer goed zit. Ook de kabel hier. Ja. Nou, deze kan ik alvast weer terug plaatsen. De batterijconnector niet en de draadloos opladen connector wel. Hier linksbovenaan de kabel of de connector van de onder andere de aan- en uitknop en van de volumeknoppen zet ik terug.
Hier aan de onderkant plaats ik de stand-off schroef weer terug. En ook aan de bovenkant. Hier links bovenin. En het schroefje weer op zijn plek. Om weer een beetje houvast te krijgen. Houdertje hier. Plaats ik terug. Het andere kruiskopschroefje. Nu kan dit onderdeel ook weer terug. Ik kan het schroefje weer aandraaien hier. En de 3 schroeven die weer hierin zitten. Daaronder zat nog weer een afdekplaatje met 2 schroeven. De linkerschroef is relatief lang. De rechter een stuk korter. Dus deze is lang en deze is kort. Nou, hieronder zat een schroefje onder het oom verstopt. Ook die gaat weer netjes op zijn plek. Oom kan weer terug. De kleine connector van de antenne en van de achtercamera plaats ik weer terug. Zo, en ondertussen ben ik alweer een heel eind. De simkaarthouder gaat weer terug op zijn plek. Nu kan ik alle oude framesticker resten weghalen. Ik doe het nu met een platkopschroeven draaien. Dat vind ik persoonlijk het makkelijkst. Maar bij deze iPhone kan het ook wel met een pincetje. Met een tool wat jij handig vindt. Net als hoe ik de connector van de dock terugplaats. Dat is een manier hoe ik het zelf heel prettig vind. Maar ik heb ook wel eens reparateurs gezien die eerst gewoon het moederbord terugplaatsen. En dan de connector vastklikken. Dat is zeker geen slechte manier. Beide kan gewoon. In deze video laat ik dus zien hoe ik het zou doen.
Even kijken, hier zitten nog frame-sticker resten. Kijk nog even bij het schermpje. Vooral bij dit model blijft er bij het scherm vaak ook nog wel wat zitten. Ik wil voorkomen dat je straks sticker op sticker krijgt. Nou, zo is alles er redelijk goed af. Ik ga nog een keer met een wattenstaafje. Langs de randjes van het frame. En dan kan ik een nieuwe framesticker plaatsen. Zo. Nou, ik merk dat hij hier niet helemaal goed zit. Ik ga het even een keer opnieuw doen. Nu zit de sticker nog niet goed vast. Deze gaat nu al direct een stuk beter. Ik druk de randjes expres een beetje aan, zodat de sticker op het frame blijft zitten en niet aan het folie blijft zitten. Ook het randje wat nu nog weer hier achter blijft, druk ik weer aan. De schermhouder of de schermopener kan er weer bij. Plaats de voorcamera weer terug. Voorcamera kabel. En de twee kabels van het scherm. De batterijconnector kan weer op zijn plek. Afdekplaatje aan de bovenkant. Plaats ik weer terug. Let op, deze 3 schroeven kunnen minder magnetisch zijn.
schroef nummer 3. Het grotere afdekplaatje met de 4 schroeven. En nogmaals, bijna elke schroef in de iPhone heeft een ander formaat. Zorgt dus voor een goede organisatie, waarbij je het overzicht behoudt. Nou, alleen de pen te lopen schroeven liggen er nog. Eerst de bovenkant. Goed in het frame. Dan de onderkant. Druk de bandenmat nog even aan. Als je straks hier een blauw vlekje hebt, dan zit de chip van het scherm niet helemaal goed. Dan even zo wringt, dan vliegt hij vaak wel weer naar zijn plek. Laat de mat nog even warm worden. De ventilobe plaats ik terug. Nu kan ik het schermpje nog even aandrukken. De sticker weer een beetje warm wordt, dan is de kleefkracht weer beter. Druk alles even goed aan, dat het scherm weer netjes en goed op zijn plek zit. Ik ga nu de iPhone even gaan testen. Touch lijkt het te doen. De home button doet het. Geluid werkt goed. Touch ID doet het. Opladen werkt weer. Ik kan alleen de microfoontjes nou niet controleren. De reparatie is geslaagd. Nou, ik hoop dat je wat aan deze video hebt gehad en dat je het leuk vond om ernaar te kijken. Alle onderdelen en het gereedschap wat ik gebruik kun je vinden in onze webshop. Ik zou het enorm waarderen als je even een likeje op de video wil geven en wil abonneren op ons kanaal. Ik wil je bedanken voor het kijken en ik zie je graag terug in een andere video. Tot ziens!